Ongelukkiger kan je mij niet maken. Mijn leven is van mij. Dat hoor ik nu pas. Ik ben al 40. Ik kan er nooit meer iets van maken. Ik kan er nooit meer dat kunstwerk van maken wat die persoon die zegt je leven is van jou er natuurlijk wel van maakte. Het zijn nooit junks en nooit daklozen die het over maakbaarheid hebben. Nee, tuurlijk niet. Het zijn altijd mensen met heel veel succes en heel veel geluk die het daarover hebben. Voor hun natuurlijk een heel fijn idee. Kunnen ze het allemaal lekker op hun eigen rekening schrijven. Kunnen ze allemaal doen alsof ze het zelf verdiend hebben. Mijn leven is van mij. Dat is onzin. Ik sta hier omdat er mensen waren die in vrouwenrechten geloofden. Ik sta hier omdat er mensen waren die tegen nazi's vochten. Ik heb zoveel meer gekregen dan ik geef. En ik heb het niet verdiend. En het geldt voor iedereen hier. We hebben het niet verdiend, alles wat we gekregen hebben bij onze geboorte. En u denkt één iemand in de zaal, ik wel. Nou, jij wel, maar wij niet. We hebben het niet verdiend. Onze voorouders hebben misschien de rijkdom die we hebben verdiend. Maar die hebben het ook niet verdiend, hè? Die hebben het gestolen. Ja, gezellig toch op de zaterdagmiddag? Ik wel. Daar hoeven we nou niet allemaal heel somber van te worden, van het idee dat het gestolen is. Zo somber dat we morgen de hele dag in wellnesscentra moeten gaan liggen om niet te bezwijken onder ons schuldgevoel. Maar een heel klein beetje dankbaarheid. Dat is denk ik mijn propositie.